hartelijk applaus voor de even wachten ben. Beek mocht applaus op zich op de bent. Ja, we hebben samen op de haven gezeten. De haven. In dezelfde klas, hoe zou het veel niet? Zeg, en wie is het weet ik? Ben ze getrouwd? Heb ze kinderen? Nee, zegt, ik ben niet getrouwd, ik heb geen kinderen. Ik ben zelfs nog maag. Ja, dan hebben ze niet die op de klas gezeten. Toen kwam de zuster nog de kamer op. En toen zei ze nog tegen mij, ik kom 3 keer per dag met de pan. Zeg, moet ik dan nog zelf koken? Mijn vrouw die kwam weer opzoeken. En die zei nog tegen mij, ik word stoer voor zwart aan drank. Dan heb ik op de radenbolie en nog 6% op. Ik zeg, vrouw hier heb ik 35 op. Of nog erger, je zei knotten binnen. Hij zegt, ik ga je 3 eier. Ik zeg, ja, zei ik, nee, nee. Ik ben tegen bij huis komen werken. In mijn straat bij Da Vinci. Al eens van gehoord. Man, ik was nog maar net daar. Ik stond groot in de gezet. Da Vinci krijgt er weer een ster bij. Jong, dat waren nog niet. Mijn Herman en ik waren 80 jaar getrouwd. En verdienen het nog iedere zondagmorgen op het ritme van de kerkklok. Bim, bam. Zeg, mijn leefvrouwtje, iedere zondagmorgen? Ja, zegt ze. En mijn Herman, dat hij nu nog geleerd. Het is tussen zomer de vervelende vent met dat iets sterker niet weggekomen. Nou, small verleerd niet hebben we niet. De jonge kopper, ik heb pas het ook weer niet. Iedereen nog zo verleerd, ja. Mijn dingen wat. Nou, en ik kreeg hier straks rekening bij over de actualisering op het halen. En ik heb de Wallachse rapport zo aan van de politie had me aan de gewoon zo'n idioten ding mooi. Ja, die worden me nog voor 4 uur. En dan kan ik wel helemaal niet goed tegen. Riebie met op weg op VG. Ja, die moet die bumper achter me aan met dat ding en
zeker nog niet in ook. En wie de naam zakrekening Beek in een blok voorbij en dan meneer zegt er waarom rijdt u de idioot af? U reed 150 kilometer, u hebt toch gezien dat wij achter u aan kwamen rijden. Ik zei, luister meneer de processenmaker. Weet je hoe jullie is mijn vrouw met de politieman er tussenuit, ja. En ik dacht, dat u kwam terug bij. Nee, want hij had eerst de bedoeling om hier, want die zijn hier gastvrij, die was de bedoeling om die boet op het plein over verkengsspit te gooien. Dan kon ik met haar boet naar Boerstreek te zetten, dat was zo werk gewonnen. Want hij zei, ik kreeg hem uit die grens over. Ik zei, goed, dat is geen probleem. Ik bedoel, een muur die niet aan. Ik zeg, dan zit ik in de noord van mij op. En dan zit er morgen van de wagen en dan denk ik, dat is geen familie. En toen kwam de Giesel, de Bruus, die kon ons Duits leren, eerlijk hoor. Hij zei, der is mannelijk, die is vrouwelijk, dat is onzijdig. Wij kan er zinnen in maken. Zeg, hij er zinnen samen, je zusters in verwachting. Zeg, wat net de verwachting van die zuster met der die een dans te maken. Ik zeg, die dans gemaakt, wat is blijven gegangen? Zegt de jongeman, kom eens hier. We hebben bewezen, zegt hij, je hebt ingebroken in geparkeerde auto's. Waarom doe je dat? Ik heb zo even zijn inbreking in de auto's. Alweer straf. Ik denk, geef ze het zo laat. Ik denk, het zwaar moet ik solliciteren. Nou, je moet eens gaan solliciteren, zeg. Vervolgens een HBO-diploma. Discriminatie. Ik werd afgewezen en ik ga nog meer als HBO, ik ga zelfs EHBO. Kom nergens aan de bak. Ik denk met zwaar, dan word ik maar voorbij naar het arbeidsbureau. Kom op het arbeidsbureau, zegt een beetje, we hebben voor u een baan hier bij is Amsterdam. Ik zeg, waar is dat? Ik zeg, ik ben een Limburger. Toen denk je toch niet, dat stond mich in Amsterdam aan de pelletjes. Ze zei 10.000 euro net in de maand. Ik trek Amsterdam. Gewoon ze ik dan een apenpak. Ik zeg, wat wil ik doen met een apenpak? Ja, zegt de man, we hebben apen gekocht. U slingert me door de lianen. U gooit met mijn binnen 10.000 euro. Ik dat pak aan, ik vind slingert, ja. De apenpollen, die valt er even in de lianen koen. Ja, ik wou. Ik dat de lianen niet zo gewoon in echt. Maar die komen er op mij aan. En ik op het knie, ik zeg, alsjeblieft. En er gebeurde niks. Ik kijk hem op, zeg, ja, ik ben zo voor een arbeidsbureau.
het ziekenhuis waar ik werk, dat het uw gezondheid is ons een zorg. Loer ik me vanmorgen naar de afdeling toe, kom ik op de gang in de man tegen. En die zei tegen mijn verplegers, ken ik hier in het ziekenhuis 100 jaar weer. Ik zeg, rook jij? Ik zeg, drink jij? En vrouwen, dus die geef ik niks op. Nou, ik zeg, waarom wil een 100 jaar weer? En net zo op de afdeling morgen komt er naar me toe. En toen zei hij, ik kom voor een vruchtbaarheidsonderzoek, waar moet ik zien? Ik zeg, de derde deur links, maar dat is wel druk. Dan moet hij eerst een nummertje trekken. Zien we nog samen naar de zwangerschapsschim gegaan. De eerste keer ben ik wat hier gegaan. Want toen ging mijn vrouw kinderen. Want dan zit die voetvrouw nog als dat kindje geboren wordt, zegt ze, komen hier het hoofdje, dan komen de armpjes, dan komen het buksje, dan komen de beentjes. Ik zeg, maar wie moet dat ding in elkaar zetten dan? Ja mensen, en nou ben ik in het ziekenhuis bezig met het onderzoek naar de leefbaarheid van de mensen. En dan kom ik tot de ontdekking dat we eigenlijk net verkeerd in leven. We moesten eigenlijk beginnen in een bejaardenhuis. Dan kostte dat we beginnen met tienen en kaarten. Je ging steeds beter zien. Sommigen kregen steeds meer hoor. Als je 64 jaar wordt, dan wordt het roetje zakken. Dan ging je naar een baas toe, dan kreeg je hier zijn gouden horloge. Dan kost het rustig aan beginnen met werken, want je hebt 2 dagen zat. Als je 24 jaar wordt, dan kost het studententijd. Dan kost het eigenlijk op 4, want je hebt lang zat gewerkt, je hebt geld genoeg. Als je 12 jaar wordt, dan ging je naar de basisschool. Dan hoefde je niet meer te leren, want je hoefde later toch niet meer te werken. Dan wil ik kleuterbaby kunnen lekker laten vervroeten en laten verwennen. En het mooiste van alles, dat zien de laatste 9 maanden. Want daar komt een jong vrouw. Niet zo wat zou ik met dit toch een verkeerde liefde willen bedrijven. O jong Beek, zegt hij, doet me dan wel niet zonder gedoe om het te zeggen. Niet zonder gedoe, Lisa zegt hem al op onze leeftijd, die kent dat toch niet goed meer. Oh nee, zegt Lisa, jong zitten. Ik pas er op de televisie gezien, zegt ze, dat ze van oude eer en samen benaderd is.
gewoon dat schoonheid salon. Make me beautiful, de ganse boel. Ja, daar hou ik het achterstallig onderhoud, ik heb wat terecht gemerkt. Dan hou ik ze nog een jaar niet over laten doen. Harsen. Ganse body laten zandstroom. De muren, dekje epileren, doorsneren, oestijnen. Koplampen en gitaarpuntjes laten aanstellen. Laten aanplakken en aantrekken. Maar niet te geluisterd, dat was een complete metamorfose. Maar ik was mezelf bekend niet meer terug. Ik ging er binnen, wie ze een tweedehands laden en die komt ik toch naar boven in de Mercedes Sportband. Ik wil niet wiezen en ik zonder zie je paarden adviseren.